Intussen zitten de chauffeurs in onwissigheid. Bigeliks oer de diesel in de auto's. Ik denk dat ik nog 200 kilometer rijden kan. Dus je kent nog voort? Ik ken nog wat. Maar als hij leeg is? Dan moet ik contact met kantoor opnemen en zien hoe we aan diesel komen. De problemen moeten takkenwieken oerwezen als er een nieuwe aanbieder is. Curator Kees Klomp, is geen familie trouwens, is druk in onderhandeling met 2 partijen. Begint takkenwieken hoopt hij iets te kunnen over waar dus het taxibedrijf oorneemt. Zijn inzet is het verslaan oornemen van alle contracten. Dus voor al het personeel moet een plakje wezen in de nieuwe organisatie. En in de tussentijd hoopt hij de verzorging te kennen dat alle chauffeurs rijden kunnen en dat de rekeningen voor de diesel betalen worden. Vertrouwen in een goede oplossing is er net. Als de prijzen net verhoorden, heb ik geen vertrouwen in dat het goed komt. Alles wordt allemaal op prijs Sint-Wurg. En het kan gewoon niet meer met de prijzen die Sint-Wurg betalen worden. Het is te leeg. Het is gewoon te leeg. Alles wordt op prijs aanmaken en er wordt alleen maar zo'n naar subsidies. En hoe kunnen we het zo voordelig mogelijk krijgen? Sint-Wurg zitten er meer chauffeurs met een pas thuis dat er aan het werk binnen haast. De need bij de chauffeurs is heeg. Als vinden ze dat zwaargroep Alliade meer betalen moet voor de ritten. Om een statement te maken dat Riede San net kin, zoenen de chauffeurs als het werk lezen moeten. Maar dan krijg je nog eens net dezelfde kant uit, want we zitten allemaal in een andere situatie. De ene die het band thuis en is alleenig. Een ander die zit alleenig thuis en die moet ze niet rekening betalen. Ze het waar het risico hebben te nemen.